En Geert van GGSL-kaars heet ik u allemaal hartelijk welkom. Het is de derde keer dat dit georganiseerd wordt en het evenement wordt altijd een beetje beter en beter, dat is al fijn. Alleen het weer wordt slechter, helaas. Maar dat kunnen we niet aan doen. We moeten het nemen zoals het komt en het heeft al 2 jaar heel goed geweest. Dit jaar is het een beetje minder. De weergoden voorspellen droog voor van de namiddag, dus laat ons hopen allemaal. De open deur en ook de rit, het hele evenement. Er zijn sommige mensen bij die dat niet weten, maar dat wordt eigenlijk opgedragen aan Jan van de Ven. Jan van de Ven, de pa van An, van Geert en ook de medestichter van GGSL SL-kaars. Dat moet toch even vermeld worden, want ook zijn vrouw staat hier mee, heeft hier de hele dag mee geholpen, de hele dag. Zijn broer is aanwezig, die gaat ook de toerit mee rijden met de motto. En ja, dat is toch even een woordje waard. Daarom. Nog even over de bandjes en de bolletjes. Anne, ik moest u van naam van Geert, van uw Geert, speciaal even roepen om u ook te bedanken voor altijd de steun dat je altijd zijt voor hem. Dat je altijd hem wil helpen als er in de garage iets is, dat je altijd paraat staat. Kortom, hij apprecieert dat ten zeerste en we willen u er ook bij bedanken door u even in de bloemetjes te zetten. Die gaan er aankomen, denk ik. De Frank staat er eerst in de achterkant. Dankjewel allemaal. Dus als er nog vragen zijn omtrent de toerit, het roodboek, dan kunt u mij nog even komen vragen. Ik loop hier overal rond. Goedemorgen allemaal. In ieder geval bedankt voor dat slechte weer trotseren. Maar ik wil nog enkele mensen speciaal bedanken. Eerst en vooral al de helpers die komen helpen zijn, die dat vrij blijven doen al 3 jaar. Maar dan heel speciaal de Jo. Graag een applaus ervoor. De Jo die heeft heel weinig tijd, zal ik zo maar zeggen. Maar die heeft toch de tijd genomen om een heel mooie rondrit uit te stippelen. Jo. Bedankt van mij en dan. Met plezier. Dank u. Ik heb het ogen niet, ik heb vast geen weggelijk. Wat
Ik vind toch wel dat dat hier een dik applausje verdient. Want ze hebben het hier toch maar voor de zoveelste keer gedaan. Dikke proficiat allen twee. Ik ken ze nog niet lang, maar ik weet dat het een ongelooflijk fantastisch koppel is die elkaar doodgraag zien. Ik vind het chapeau, het is om jaloers erop te zijn. En ik nodig ze hieruit voor de volgende dans. Alsjeblieft, Keertje.
j'avais dessiné. Thank you.